Hallo, ik sta hier namens Chesscore TV met. Bart van Meijveld. Kan jij ook een beetje schaken? Een beetje. Hoeveel punten heb je, jongen? 4,5. Nou, dat is een goed resultaat. Vind je het wel gezellig dit jaar? Want ik hoor dat je vorig jaar veel leukere overnachtingen had. Oh ja, dat klopt. Dat was bij Wouter. Nee. Bij Christophe is ook leuk. Fuck, nu word ik al genaaid door dit. Bij Christophe? Maar wie is Christophe? Christophe Klein? Christophe Broeks. Oh, Christoffer. Ja, dat is een veel te lange naam, oké. Maar wat mis je van Wouters, de overnachtingen bij Wouter? De feestjes. Wat voor feestjes? Ja. Stiekem. Wat? Nu, hij kijkt nu niet, dus Oh. ik kan het stiekem vertellen. Ja, joh. Niks. Nou, Bart schaamt zich nog een beetje voor alle feestjes die hij vorig jaar heeft gehouden. Maar hij vindt het bij Christoffer ook heel gezellig. Dus ben je nog naar Bevrijdingspop geweest, jongen? Nee, jij? Waarom niet? Omdat we te ver van wonen en moesten of zo te laat thuis zijn. Ik weet niet precies, daar had ik niet super zin in. Waarom niet dan? Waarom wel? Ah, oké. Nou ja, oké. Bevrijdingspop is dus niks voor jou, maar we horen dat jij wel heel graag naar de film gaat thuis. Nee, was niet doorgegaan. Ga weg. Dit. Was niet doorgegaan. Waarom ging het niet door? Oké, ik ga weglopen. Bart gaat weglopen. Is Bart een beetje bang voor mij? Ja, jij bent niet naar de film gegaan, maar hebt wel andere gezellige dingen gedaan met Sophia Thome. Nee, ga weg. Nee. Bart heeft geen gezellige dingen gedaan met Sophia Thome. Bart, kom eens terug, jongen. Het is een belangrijk interview. Bart van Meijveld komt zojuist weer het scherm inlopen. Hallo, Chesscore TV is weer bij u terug. De ravage die door Bart van Meijveld is aangericht is opgeruimd. En we hebben afgesproken om het nu over zijn schaakprestaties te gaan hebben. Want jij hebt 4,5 punt. Dat is best wel goed, toch? Tegen de tegenstanders die jij gehad hebt. Ja, ging een beetje. Zeg maar tegen goede space ging het wel goed. En tegen de slechtere qua rating ging het niet zo goed. Dus dat was een beetje een raar toernooi. Oké, heb je wel ratingwinst of. Daar heb ik eigenlijk niet op gelet. Zeg maar, volgens mij gaat mijn KSB omlaag, maar mijn vierde misschien omhoog. Omdat de eerste twee partijen die niet zo goed gingen, telt niet mee voor vierde, want ze hadden geen vierde rating. Oké, nou ja, dat is wel een aardig resultaat. Tegen wie speelde je vandaag? Miguel Admiraal. En dat werd? Ik had gewonnen. Nou, dat is een goede speler. Ja, klopt. Waarom won je zo snel? Want het is nog best vroeg. Ja, sowieso besloot hij met A3 te beginnen, waarna hij eigenlijk al een slechte snelheid de opening kreeg. En ja, daarna ging het gewoon goed. Zeg maar, ja, ik won een pion, daarna nog een en toen hield. Hij offerde een pion in een stelling waar hij eigenlijk al een tempo had verspeeld, dus hij kreeg niet echt initiatief. Ja, klopt. Ik kreeg gewoon Mora, weet dat? Mora gambiet met het tempo minder en dan stelt niet zoveel voor. Nee, dat kan ik me voorstellen. Nog een andere leuke partij gespeeld waar je iets over kan vertellen? Ja, ik was wel blij met dat ik van Lars Otis won, dat die ja, heel goed is en daar ben ik toch blij mee. Dus je hebt van twee top 5 spelers gewonnen, of nog meer zelfs? Twee, denk ik. Ik moet er dichterbij staan. Oh, ik hoor net van de regie dat Bart en ik iets intiemer moeten worden. Ik weet niet of ik dit wel durf. Maar, Bart kijkt me niet zo eng aan. Dus, dit wordt een beetje gênant. Dus, wat heb je gisteren gedaan? Want we gaan het heel erg over schaken hebben. Dus we gaan al Bart's partijen bespreken, want dat vindt u heel interessant. Remise tegen Armen. Oké, zeg maar. Ja, Dus wij sluiten nu af met het interview. We hebben nog een cadeautje voor Bart. Iets wat hij heel goed kan gebruiken, hebben wij deze week gezien. Een mooi kettingje met een hartje. Even voor de kijker. Moet ik het Waar zit het aannemen? hartje? Ja, het hartje. Godver. En Bart die gaat hier nog hele leuke dingen mee doen. Heel erg bedankt. En wij hopen dat dat in een volgende uitzending van de Chesscool TV ook te zien is. Maar ja, dat laten we helemaal aan Bart over. Oké. Bedankt voor het interview. Graag gedaan. Noodzaak.